Ah, ja, volgens velen natuurlijk. Kijk, zodra er iets belangrijks gebeurt in onze type van samenleving, dan barsten de media uit in geroep dat dit een totaal nieuw tijdperk is. Alles wordt anders. Het is ongelooflijk, alles wordt anders. Dat komt eigenlijk omdat de media leven van hysterie en opwinding. Ook wanneer er helemaal geen reden is voor hysterie en opwinding. Want dan kijken er meer mensen. Hè. Nu zitten de mensen ook de hele dag aan de tv te kijken hoe het met de coronaboel zit. Dat ze nog niet al lang genoeg van hebben, begrijp ik niet. Het is heel duidelijk hoe het zit allemaal. Moet je verder aan de regels houden en daarmee is het klaar. Nee, er begint niet een nieuw tijdperk. Weet u nog? 9-11, dat er een nieuw tijdperk zou beginnen. Nederland was in oorlog, alles werd anders. De boter ging weer op de bon. We hebben er niets van gemerkt in feite. Toen kregen we de kredietcrisis. Alles werd anders. Alles werd compleet, totaal anders. Misschien zou het ook wel nooit meer goed komen. Zou de hele economische groei ophouden. En daarna zijn we na enige aarzelingen nog weer pittig jarenlang doorgegroeid. En nu wordt ook weer alles wordt anders. Waarom zou alles anders worden? En dan zeggen ze, ja, er komt een betere samenleving, zeggen sommige mensen. Maar zolang we het in Nederland helemaal niet eens zijn over wat een betere samenleving zou kunnen zijn, zou ik zeggen, laten we vooral doorgaan met de democratie zoals die in Nederland functioneert. Want dan zullen we gezamenlijk op een moeizame en ingewikkelde manier moeten komen tot een soort van consensus over wat we willen. Ik hoop natuurlijk wel dat de Nederlandse overheid nu ophoudt met het uitkleden van de zorg, waar ze de afgelopen 20 jaar zo bekwaam in zijn geweest. En nu blijkt dat die zorg in feite zo uitgebeend was dat die problemen heeft wanneer er eens een probleem is, een groot probleem is. En ik vind het ook wonderbaarlijk dat wij een deel van onze IC-patiënten moeten exporteren naar onze voormalige bezetters. Dus ja, ik hoop op kleine verbeteringen. Maar een nieuw tijdperk, nee. Een nieuw tijdperk is, zou je kunnen beschouwen als een retorische ziekte van de media.